Welkom allemaal bij Case in het Gooi, waar politie en misdaad samenkomen in één podcast. Vandaag ben ik hier met Maureen en zij gaat vertellen over haar beroep als jeugdagent. Fijn dat je er bent. Ja, dankjewel. Vertel eens over jezelf. Dank voor de uitnodiging in ieder geval. Ik ben jeugdagent in Huizen, Laren en Blaricum. En dat valt onder Gooi en Vechtstreek Noord. Ja. Waaronder dus ook Gooise Meren. Ik ben zelf nu 12 jaar bij de politie eigenlijk. Ja. En 2 jaar jeugdagent voor Huizen, Laren en Blaricum. Leuk. Ja, zeker. Ja, absoluut. Oké, Maureen. Hoe ben jij eigenlijk politie geworden? Ja, heel simpel, maar het was echt een jeugddroom. Vroeger al dat ik de politie zag en dacht, ik wil bij de politie. Ik ben uiteindelijk op mijn 18e heb ik al bij de politie gesolliciteerd. Nou, op mijn 19e werd ik aangenomen. Toen heb ik 3 jaar de opleiding gevolgd in Amsterdam. Ik heb daarnaast ook gewerkt. Ik doe dan een werk en praktijk of school. Ja. En in Utrecht Centrum op Paardenveld. En daarna heb ik een tijdje in Almere gezeten en sinds 7 jaar nu in het Gooi. Oké, leuk. Ja. En wat is nou eigenlijk het verschil tussen een jeugdagent en een normale agent? Een jeugdagent houdt zich wel echt voornamelijk bezig met jeugd, zoals het eigenlijk ook al zegt. Ja. Wat ik doe is vooral contacten leggen op scholen. Wat zijn de problemen daar? Zeg dat een kind betrokken raakt bij een winkeldiefstal, dan zal ik daar iets dieper op ingaan. Dus in plaats van alleen maar het aanhouden, ga ik ook bij de ouders langs. Met de ouders praten, is er een probleem? Zit er wat achter? Is er hulp nodig in het gezin? Dat probeer ik eigenlijk op mij te pakken. Dat is echt veel breder aspect dan alleen als normale agent. Ja, de normale agent doet meer de korte klap, zeggen wij wel eens. En dan de wijkagent en de jeugdagent, die gaan wat dieper op de casus in. Ja, oké, tof. Ja. En zie je ook verschil met wat voor soort jeugd dat meestal is? Zijn bijvoorbeeld of de minder bedeelde families die vaak buiten hangen, of zijn meer de kakkers uit het Gooi? De kakkers uit het Gooi. Nou, die kunnen er ook wat van, als we ze zo mogen benoemen. Ja. Het is heel divers. Mensen die minder te besteden hebben, die komen misschien wat meer in aanraking met een diefstal. Dat soort praktijken. Maar de jongeren die wat meer bijvoorbeeld te besteden hebben, die komen we meer tegen in het uitgaansgebied. Die gebruiken drugs, veel alcohol. Hebben ook wel eens daardoor een grote mond. Dus die komen we ook zeker wel tegen op die manier. Ja, ja. Want gebeurt het ook vaak dat je bij kroegen langskomt waar vechtpartijen zijn? Het gebeurt niet heel vaak, gelukkig. Zeg maar elke zaterdag hier in Hilversum bijvoorbeeld? Ja, ik kom niet in Hilversum. Okay. Heel af en toe wil ik nog wel eens een dienstje meedraaien in Hilversum. En dat is zeker anders dan het gebied waar wij horeca hebben. Wij hebben dat heel klein gestationeerd. In huis is dat bijvoorbeeld Plein 2000. Ja, daar zit 2-3 kroegen. Yeah. Ja, dat houdt het wel op. Dus daar zijn zeker niet elk weekend vechtpartijtjes. Ik weet niet hoe dat hier is in Hilversum. Maar volgens mij valt dat ook echt allemaal wel mee. Ja. Is het vaak meer op de grote feestavonden, zeg een oud en nieuw, een kerst, precies. Dat soort dingen. Ja. En wat is het heftigste of spannendst wat je ooit hebt meegemaakt? Tijdens je jeugddienst of meer als normale dienst? Het is wel een standaard vraag die wij helaas zo vaak krijgen. Ja. Ik zeg altijd, meldingen met kinderen zijn niet leuk. En dan moet je echt bedenken aan dat een kindje wat overkomt met een auto-ongeluk of misschien wel overlijdt. Dat soort meldingen, dat wil je niet. En dat zijn heftige zaken waar je als politieagent natuurlijk ook gewoon last van hebt. Maar er zijn ook gewoon hele mooie kanten aan het feit dat je met jongeren toch wel dingen kan behalen. Jeugdigen hebben vertrouwen nodig en dat kan je als jeugdagent best wel geven. Je kan best wel met jeugdigen in gesprek gaan. Je ziet dat bij heel veel jeugdigen waar een afwijking, dat zeg ik niet goed, waar iets mee is, agressie, dat er vaak thuis ook problemen spelen. Ja. Dan is het belangrijk dat je als jeugdagent een stukje hulpverlening kan bieden en de juiste wegen
weten ja. te bewandelen. Ja, precies. Want als je iets heftigs hebt meegemaakt, kun je daar ook met je collega's goed over praten? Of heb soms, als je echt iets heftigs hebt gezien, dat je denkt van, oké, ik heb morgen even vrij nodig. Kan dat? Of? Ja, dat zou zeker kunnen hoor. Als jij echt aangeeft van, dit is even te veel, dan gaan ze je daar echt in beschermen. Ja. Er is altijd een TCO, noemen wij dat, een team collegiale ondersteuning. Ja. Op het moment dat er heftige incidenten zijn, dan ga je altijd met collega's in gesprek. En die gaan kijken hoe het met je gaat. En heb jij nou heel veel reanimaties in één week, dan zullen ze je echt wel gaan beschermen en zeggen van, joh, jij gaat even een dagje niet de noodhulp in. Precies. Ja, precies. Dus, en doe je dan zeg maar kantoorwerk of kan je nog echt gewoon thuis blijven? Nou, thuis blijven niet zo snel, denk ik. Maar ik denk wel, als je echt aangeeft van, het is me echt even te veel. Ja. Dan zijn ze echt meedenkend en meewerkend. En dan mag je echt wel even een dagje thuis blijven, hoor. Oh, dat is fijn. Ja. En zijn er ook bepaalde mensen die jij op straat vaak tegenkomt, waarvan je denkt, nou, dit is eigenlijk wel een vrij irritante groep. Als in misschien daklozen of dronken mensen of junkies. Waar je veel mee te maken hebt? Of varieert het heel erg? Nou, wat ik vooral een lastige groep vind, is toch de mensen in de psychische zorg. Oh ja. Die zijn heel moeilijk in te schatten. Ja. Die leven soms toch in een andere wereld. Ja. Die vind ik heel moeilijk om mee om te gaan. Omdat je denkt van, ja, waar ben je nu? Hoor je mij wel? Begrijp je me ook? Ja. Dus die vind ik wel echt lastig om mee om te gaan in het werk. Ja. We zijn geen zorginstantie. Nee. Ik ben daar niet in gespecialiseerd, ook niet in opgeleid. Ik doe echt wat nodig is en ik bel bijvoorbeeld de crisisdienst. Ja. Maar ja, de eerste stappen zullen wij wel moeten doen. Ja, ja. Ik zie namelijk ook best wel vaak, ik heb bij Ewout bijvoorbeeld dat programma gezien waar bijvoorbeeld daklozen boetes krijgen. Maar die kunnen het eigenlijk helemaal niet betalen. Hoe gaat dat verder ook in zijn werk? Als in, worden die mensen ooit opgepakt dan als ze zo'n hoge schuld hebben? Ja. Ja, dat uiteindelijk als je bijvoorbeeld op een keuring krijgt en je betaalt hem heel lang niet, dan wordt hij soms omgezet in een gevangenisstraf. Okay. Of dat je moet betalen of een gevangenisstraf moet uitzitten. Ja. Dat hangt af van het bedrag. Dus dat zal ook bij deze groep mensen gebeuren. Ja. En ik begrijp zeker wat je zegt van, maar ze kunnen hem toch niet betalen. Dat klopt. Alleen, het is vaak wel een middel om iemand van een plek weg te krijgen. En vaak gaat het dan bijvoorbeeld om op een plek slapen waar je niet mag. Nee. Oh, ja. Ja, en zijn er ook bepaalde trends die opvallen in de criminaliteit in het Gooi? Of patronen? Een landelijke trend, en dat is ook zeker heel veel in het Gooi, dat is bankpasfraude. Ja. Dat blijft een groot item. Oudere mensen die dan toch hun bankpas geven aan een persoon die langskomt en die aangeeft van, joh, je moet nu geven met je pincode, want anders komt er een bende. En die... ja. Dus dat gebeurt helaas nog heel veel. Ja. Het gebeurt ook gelukkig dat mensen gebeld worden en dat ze dan toch de politie bellen van, joh, ik vertrouw het niet helemaal. Ja. Dus dan kunnen we het nog net een stap voor zijn. Maar helaas gebeurt het nog wekelijks. Ja. Is een soort scamming, noem je dat toch, of niet? Of is dat weer iets anders? Nee, dat is wel weer iets anders, ja. Dat is met je met een apparaatje langs de pinpas gaan. Nee, zij gaan je wordt echt gebeld door de bank. Ja. Dat denken ze. En ja, of phishing, toch? Van die nepmailtjes waar oudere mensen vaak op klikken. Ja. Van, u heeft een boete openstaan. Ja, die gebeurt ook. Ja. Maar het is toch echt het meest dat vooral jeugd. Die wil snel geld verdienen, die wil snel rijk worden. Die wordt dan aangeboden van, joh, je kan 500 euro verdienen als jij nu naar die woning gaat. Ja. Even die pinpas ophaalt, even een paar keer pint, een paar keer 1000 euro. Ja. En dan, zielig hoor. Zitten hele bendes achter helaas. Ja, ja. En heb je ook wel eens een overval of iets dergelijks meegemaakt hier? Een heftige inbraak waar mensen zijn mishandeld. Ja, dat heb je wel. In het Gooi heb je natuurlijk wel ook woningen waar veel te halen valt. Tenminste, dat denken ze vooral. Vaak in Blaricum bijvoorbeeld, gigantische huizen. Deze huizen zijn ook wel weer heel goed beveiligd. Ja. En ze hebben vaak ook nog wel eigen beveiliging, camera's. Ja. Ja. Dat ga je in een rijtjeshuis vaak niet vinden. Nee. Dus het is een beetje, soms er zit wel eens een casus en dat is echt maar een paar keer gebeurd in de 7 jaar dat ik hier werk. Ja. Maar dat er mensen worden overvallen, ja. Maar je hebt het zelf nooit meegemaakt dat jij op ter plaatse kwam na een overval bijvoorbeeld? Ja, zeker wel. Oké. Ja.
Ja, ja, heftig hoor, lijkt me dat. Ja, dat is heel onwerkelijk. Ja. En je probeert je altijd weer te beseffen. En ook bij een winkel of een woninginbraak. Ja. Dat je denkt, ja, hoe zou ik het vinden als iemand in mijn huis komt? Ja, dat, ja. Dat is heel naar. Ja, en, doodeng. Ja, met die gedachten probeer ik altijd wel echt mensen te helpen. Ja, het is ook best wel moeilijk om denk ik af en toe in je rol te blijven, denk ik, bij heftige gebeurtenissen. Dat je toch altijd professioneel en moet handelen. Ja, enerzijds wel. Maar anderzijds word je ook wel meer als mens gezien. En als je je eigen gevoel erin legt. Soms mag je echt wel delen. Ja. Kijk, je hoeft niet je eigen problemen te gaan delen. Nee. Maar je kan echt wel je gevoel laten zien. Precies, gewoon meeleven met die persoon. Ja, ja. Het, soms is het niet anders, hè. We zijn ook mens. Ja, tuurlijk. Ja, ja. Zeker. Deel van mensen denken dat jullie helemaal geen mensen zijn. Nee, dat klopt. Ja, alleen maar boete schrijven. Nee, ja, precies. Alleen maar boete schrijven. En, ja. En zijn er specifieke uitdagingen waar jullie tegenaan lopen of obstakels om de wet te handhaven hier in het Gooi? Nou, niet zozeer, denk ik. Nee. Nee, alles gaat wel gewoon... Ja, weet je, het is en blijft een uitdaging altijd. En er blijft altijd criminaliteit. Ja. Dus stoppen gaan we het nooit. En die illusie moet ik ook niet hebben. En die heeft de politie ook niet. Nee, nee. Alleen, we doen wel hard ons best om de cijfers naar beneden te krijgen. Ja. En het beheersbaar te houden, denk ik. Ja, zeker. Zodat iedereen gewoon veilig kan leven. Dat is het allerbelangrijkste. Ja, ja, ja. Maar je bent nu 12 jaar agent, zei je net volgens mij. Ja, klopt. 12 jaar nu bij de politie. Ja. Oh ja, zo. Ja. Ja, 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 cool. En wil je dit nog heel lang blijven doen? Tot aan je pensioen? Of, Nou, voorlopig wil ik nog wel zeker even jeugdagent blijven. Ja. Ik heb het echt heel erg naar mijn zin. Ja. Vind het een heel mooi vak. Maar uiteindelijk zou ik wel de straat afgaan. Want ja, uiteindelijk blijf je ook jezelf continu in situaties brengen wat je misschien niet altijd allemaal meer wilt. Ja. Maar nu, voor nu, vind ik het buiten nog veel te leuk. Dan blijf ik zeker nog even op straat werken. Snap en misschien straks naar binnen naar de recherche, zeg maar wat. Ja, en het kan ook zo voorkomen dat als jij zeg maar een avondje vrij bent, dat je wordt opgebeld, opgepiept en je moet meteen naar plaatsen komen? Nee, die functie heb ik gelukkig niet. Okay. Maar dan denk aan aan jongens of meiden, die vrouwen, mannen, die bij de arrestatie-eenheid zitten, bij de mobiele eenheid. Ja. Die hebben echt piketdiensten. Ja. Die zullen wel op de bank kunnen zitten en dan naar hun werk moeten. Dus je hebt gewoon wat meer vaste dagen en tijd. Ja, ik weet wat wel waar ik lekker is, denk ik. Ik heb al onregelmatigheid, maar ik weet wel waar ik aan toe ben. Ja, absoluut. Ja, precies. Ja. En heb je verder nog doelen binnen dit vak? Of wil je voorlopig nog even lekker jeugdagent blijven? Ja, dat was altijd mijn doel. En dat heb ik dus 2 jaar geleden behaald en bereikt. Dus heel eerlijk zit ik nu eigenlijk een beetje zo van, ik weet niet zo goed wat ik wil. En daar ben ik ook oké mee, want ik vind Als je gewoon lekker op je plek bent. Ik ben op mijn plek, ik hoef niet per se hogerop. Dus ik ben oké, Ja, lijkt me best wel leuk om met jongeren ook te werken. Het is superleuk. Het is heel veel mensen, ik sprak net toevallig, was ik op een mbo met allemaal jeugdigen. En die zeiden, oh, hoe kan je nou met jeugdigen werken? We zijn zo irritant. Ja, maar dat snap ik op zich wel. Want het kan toch wel lastig zijn, denk ik, om af en toe met jongeren te werken. Leuk, maar lastig. Ja, maar als je denk ik laat zien dat je ze niet lastig vindt, dan kan je er ook mee communiceren. Als jij er al met een houding ingaat dat je ze eigenlijk niet leuk vindt, dat voelen ze direct. Dat gaat botsen. Gaat zeker botsen. Ja, dus, zo ga ik er niet in met hun. Oké. Welke stappen moet je ondernemen om jeugdagent te worden? Binnen de politie zijn er dus bepaalde functies, waaronder dus jeugdagent. Je moet in ieder geval laten zien, als agent zijnde, dat je affiniteit hebt met jeugd. Ja. Dat je de extra inspanning voor levert. Dat je eens een keer zaken oppakt wat betreft jeugd. Wat ook belangrijk is dat je wat met social media hebt. Dat je dat leuk vindt om uit te dragen. Dat je met je hoofd op tv durft of op beeld. Ja. TV hoeft niet per se hoor, maar ik bedoel wel op social media. Is wel handig, want uiteindelijk zit heel veel jeugd natuurlijk op een TikTok, precies. Instagram, Snapchat. Dus als jij heel veel moeite hebt met jouw gezicht in beeld, dan zou ik het je niet aanraden. Nee, dat snap ik wel. Want ik zie natuurlijk wel vaak dan op social media bijvoorbeeld Dumpert voorbij komen. Dat iemand wordt aangehouden zonder enige context. Dan denk je altijd dat die agent fout is. Ja. Vind je het niet moeilijk dan als jij wordt gefilmd en de context erbij is niet helemaal duidelijk?
Waarom jij iemand hebt staande gehouden bijvoorbeeld, of waarom je in gesprek bent met iemand. Natuurlijk heb je daar wel af en toe frustratie over als je zo'n filmpje op Dumpert ziet. Dan denk je echt, oh, ik weet gewoon zeker dat er ervoor ook iets heeft afgespeeld. Mensen hebben altijd een mening dan, weet je, als je zoiets ziet van, ja, stomme... Ja, nou, niet te veel lezen, want dat doe ik gewoon niet, want maakt je ongelukkig. Niet heel erg motiverend, Nee, niet heel erg motiverend. En ik, ja, weet je, 99% weet ik gewoon van mijn collega's, die doen hun uiterste best en die doen het netjes volgens de wet. En je zal altijd iemand hebben die het niet helemaal goed heeft gedaan, maar dat heb je in elk bedrijf, in elk werk. Dus dat is ook bij ons. En soms heb je even een klote dag, zoals ik het gewoon noem. Want dan komen we van een reanimatie en dan was het niet leuk. En dan kom je ineens in een bekeuringssituatie waar je iets mee moet. Ja, ik wil niet zeggen dat we dan allemaal heel netjes reageren. Nee. En dat kan de burger ook niet weten, gelukkig. Nee, zeker. Maar het lijkt me ook best wel lastig als je inderdaad bijvoorbeeld een reanimatie hebt gehad en daarna moet je iemand aanhouden en zit je nog zo in die sfeer van die reanimatie. Dat het best wel lastig is om je zo weer terug te schakelen, zeg maar. Dat is ook heel lastig. En dan moet je af en toe echt wel even je kopje bijhouden en dan... snel naar het bureau, zeg ik altijd, met de arrestant en dan weer even tot 10 tellen. Precies. En dan kunnen we weer door. Ja, en ben je altijd met z'n tweeën of ben je vaak ook alleen? Ik als jeugdagent ben wel vaak alleen op stap. Maar in principe ben je in de noodhulp, in de incidentafhandeling, ben je wel met z'n tweeën. Oké. En je geeft ook af en toe een soort voorlichting op school, gaf je net aan. Dit was wel een spontane actie. Maar normaal gesproken in het Gooi heb ik heel veel contact met in ieder geval alle middelbare scholen. De basisscholen soms ook. En dan komt het vooral vaak uit hulpvragen. Van joh, we hebben in de klas een casus met dat iemand een naaktfoto heeft gedeeld. Iemand wordt gepest. Zou je daar eens over willen vertellen? Dus dan kom ik een stukje voorlichting geven over wat het met iemand doet. En wat de consequenties zijn en hoe strafbaar het is. Ja. Dus op die manier kom ik op de scholen. En kun je ook echt zeg maar, die jeugd helpen, waarvan bijvoorbeeld naaktfoto's zijn gedeeld? Kun je er zelf persoonlijk iets aan doen? Kun je mensen een soort van bescherming bieden? Of? Ja, dat is heel lastig, want ik zeg altijd wel, op het moment dat die verstuurd is, ga je hem niet meer uit de markt krijgen, zoals ik het noem. Dus ja, je probeert vooral mensen bewust te maken wat de schade ervan is en wat er zeker ook kan gebeuren. Kinderen kunnen depressief raken, durven niet meer naar school, bang om gepest te worden. Dus die bewustwording probeer ik dan wel heel erg te creëren. En soms kan je het wel oplossen doordat je weet... Dat je ouders toch in kennis stelt. Ouders weten het ook niet altijd. Ja. En die gaan het dan toch meer in de gaten houden. Precies. Want volgens mij weten ook inderdaad heel veel ouders niet wat er met hun zoon of dochter gaande is. Want die durven waarschijnlijk niet te vertellen van oké, ik heb een naaktfoto gelekt. Nee, dat klopt. Daar schrikken ouders altijd heel erg van. En dat hoor. Kinderen bijvoorbeeld af en toe zelfmoord plegen hierdoor. Ja. Het is ook zeker gelukkig bij ons, volgens mij, dat ik weet, nog niet gebeurd. Gelukkig. Maar de voorbeelden zijn er wel. En dat wil je natuurlijk ten alle tijde voorkomen. En daarom is het ook heel belangrijk om ouders in kennis te stellen in heel veel situaties waar jongeren bij betrokken zijn. Want ouders weten niet hoe snel zo'n telefoontje gaat, hoe snel Snapchat werkt. Nee, het gaat allemaal mega snel. Ja, hebben ze echt geen idee van. Ja. Heftig hoor, als dat gebeurt. Ja, zeker weten. Ja. Marijn, dankjewel. Ik vond het heel leuk om even met je te praten. Ik heb zelf ook weer wat dingen van je geleerd. Hoe het is om agent te zijn, maar ook jeugdagent. Ik wil je erg bedanken. Graag gedaan. De volgende keer. Bedankt voor de uitnodiging. Super, dankjewel. Oké, hoi. Hoi.